Han how mawn kan je relation che ebe hutter mich evolin Bhictòria. Bhictòria I heen. Hallo Bhictòria, ha homa kan je gereden. Als een jaar geleden ook geen niet je Bhanrigh Bhictòria begonnen had daarom. Che hurs misje. Gaat het is je ach Bhictòria. Agus het gemaakt niet en mag wie brein wie kuchken real kun een titel juist hard hadden. Kerstbal ha me bullig mensen Mòrachd Bhanrigh Bhictòria. Has je niet zei. Ach is je een big ham met een rijntje, dat was je reelig maar Bhanrigh. Has een hoos ik me. Kijk, sponge Bhictòria. En hier hoor. Ja. Wel ga je en mag ik ask me jeens. Hij is een vacht door die kreeg nog. Honig. Wel, Shemmy heen eisen dunje akem en Prunse Albert is kuliat shen het verjegene duge. Wat kreven nou ik gemak te mag as een goed rekje. Samen ze jere matje wa essen. Oh wel, ik een vacht toen de rest wat hem de volgens mij. Hoos ik me vast een uur wissenjersen. Ach, Jamie ene wie kun klein zo schimmelen. Opere wat ma kroeis kunnersdag. Zar op fjeinjach ach keerblinde jeus. Ach is Jamie ene wie gat vedan. Is staris in voljuchen in het vieren tuil. Rutte hat jeder oversa. Nach gaaf is het terug mijn ruttenschen. Vrieg kussen eens met jou goed. Va 4 jaar rijwakken invliegen. Wij gaan Mòrachd hey. Oh, ma ha scha Bhictòria. Han je fios uja. Kan je het thuis flikkeren? Als je een wie berien, wie Bhanrigh? Ma ha scha.